De feesten die het na week in Dokkum houden worden zoenen binnen aflast vanwege de dreiging van een bommelding. Dat hebben verschillende boekingskantoren te jaren kregen. De managers van artiesten zeggen dat ze twijfels houden de bedreigings van organisator Wim Bijntema. Nevens hadden we er problemen met de centratie. In de technieksector zullen naar verwachting de komende jaren goed 20.000 banen vrijkomen. De imago van de sector is likwijls net goed en daarom wordt Joert op het Jereveen de techniekmanifestatie Technics for You organiseren om basisscholen bij een warm te matchen van techniek. Snitswit Zwart is uitskekelen voor de beker. Van 4.000 taskogers verleren de snitsers met 4 van eredivisionist AZ. De lotting voor de volgende ronde keppelt sportclub Jereveen om Feyenoord en Cambuur speelt een uitwedstrijd in Den Bosch. Alle bewoners van de Eikenflats in de Ljouterwijk heegt op Skieringen, maar de takken hier haar een huis uit. Het gaat om een tijdelijke verhuizing voor een paar mannen. In die tijd wil woningcorporatie Elkien de galerijen van de flats vervangen en weer veilig meisje. We doen er vannacht een krachtige wien, opklarings en een temperatuur van 4 graden. Morgen in het kustgebied eerst buien met kans op tonger en daarna droeg met zinnen en zo'n 9 graden.